Welkom bij Venray Beweegt, Venray Danst. In deze tijd is het natuurlijk extra belangrijk dat we blijven sporten. Daarom gaan we iedere dag samen bewegen. Wij gaan dit doen in samenwerking met het Danshuis. Wij zelf, Jansen, Dansen en Sporten. Gemeente Venray natuurlijk, Venray Beweegt. En degene die voor onze filmpjes gaan opnemen, Pela Maas TV. Natuurlijk willen we voor iedere leeftijd wat aanbieden. Daarom gaan we filmpjes posten voor kinderen, voor volwassenen, maar ook voor ouderen. We wensen jullie allemaal veel succes en doe je best! Hey, hallo, leuk dat u er bent en dat u mee gaat bewegen. Ik heb een workout voor jullie gemaakt op de stoel, maar eventueel kun je hem ook staande doen. Ik laat het ook, die 2 variaties laat ik zien. En doe gewoon lekker mee. Wellicht zit je nu nog lekker in je stoel, maar kom een beetje naar voren. Laat een beetje dat de rugleuning los is en kom actief zitten. En dan gaan wij beginnen met de allereerste oefeningen. En nogmaals, belangrijk is dat u het doet op het tempo wat u zelf fijn vindt. We gaan onze knieën optillen. Je tilt op en op. En nu heb ik mijn handen nog op mijn bovenbenen liggen. Maar je mag ze ook in je zij doen. Of je houdt ze gewoon naast je. En je maakt een soort van loopbeweging met je armen omhoog. Heel goed. En kijk eens of je met je hand je knie aan kunt raken. En dat doe je dan kruislinks. Ja, heel goed. Schouders mogen een beetje mee indraaien. Laat je je voeten staan. Breng je je handen bij je borst. En je strekt je armen naar voren en naar achter. Strek je armen naar voren en terug. En naar voren. En terug. Waar je even op moet letten is dat je niet te hoog je schouder opgetild houdt. Dus krijg je wat spanning op je nekspieren. En terug. Dus lekker ontspannen. Naar voren. En terug. En dat zou je ook met 1 arm kunnen. 1 arm naar voren. Haal bij. En voor. En terug. Als je nou zegt van goh, ik kan dat wel een klein beetje sneller, dan mag dat. En strek. Dat gaan we nu even proberen. We gaan boksen. Strek. Armen naar voren. Heel goed. Denk aan dat je mooi rechtop blijft zitten. Draai met je schouders mee. Het ziet er vast en zeker heel mooi uit wat jullie aan het doen zijn. Goed zo, ga nog maar even door. Draai met je bovenlichaam. Ja, hou nog even vol. Nog 4, 3, 2 en leg je handen even op je bovenbenen neer. Voor eventueel degenen die zeggen van goh, ik kan dat eigenlijk ook wel staande. Je mag altijd de stoel gebruiken als steuntje. En dan gaan we weer beginnen met de eerste oefening. Til je knie omhoog. Kijk even voor jezelf wat de hoogte is wat je prettig vindt. Op. Heb je dat steuntje niet nodig? Dan doe je het zonder. Dat is wel een beetje wiebelig hoor, maar als je het kunt, mag dat. Vingertop op de stoel is ook al dat je minder steun zoekt. Hè? Heel goed. En op. Denk eraan dat je jezelf mooi lang houdt. En laat je voeten maar even staan. Dan ga je je armen naar voren strekken. Voor. En draai maar mee. Strek. Ik begin nu met even om en om de armen. Strek. En een beetje sneller. 1, 2, strek. Armen. En kijk maar eens even hoe je arm, hoe goed dat die uitstrekt. Heel mooi. Doe ook nog even allebei. En strek. En in. En strek. En weer in. Dat kan ook sneller, hè? Boksen maar even lekker van je af. Oké, pak even die rust. Misschien zeg je van, oh, pak even wat te drinken. Dat mag.
Of zet het in ieder geval bij je neer en drinken. We gaan weer zitten op de stoel. Verder met de volgende oefening. Je gaat je benen strekken. En terug. Strek. Strek je been. Als je je handen op je bovenbenen hebt, dan voel je ook dat die spieren hier in je bovenbeen, dat die nu in beweging komen. Hè? Had je er ook nog aan gedacht dat je een beetje naar voren was gaan zitten? Dus dat je niet met je rug tegen de leuning aan hangt. Strek. Ja, armen komen erbij. Heel goed. Ja, mooi. Merk je al dat je wat buiten adem raakt? Heel goed, want daar doen we het voor, hè? Lekker bewegen. Even loskomen met je bewegingen. En handen op je bovenbenen. Ga je schouders optillen. En terug. Wat je zou kunnen doen, is dat je even je ademhaling mee laat gaan. Dus je ademt in. Uit. En omhoog. En terug. En hoog. En als je je schouders dan laat zakken, ga dan niet als een zak aardappelen in elkaar zitten. Hè? Blijf omhoog. Gaan we iets sneller doen. Schouders omhoog. Op. Heel leuk. Ik hoop dat jullie de muziek ook allemaal leuk vinden. Dat die extra motiveert om mee te doen. Heel goed. Oké, pak even die rust. Laat ik even weer de oefening zien. Terwijl je hem staande doet. Ik heb zelf wel even het steuntje nodig hoor. Als ik mijn benen strek. Om beurten. Strek. Strek. Ik ga toch even de uitdaging aan. Dan maar niet zo hoog je been optillen. Maar neem je armen mee. Het is heel goed ook voor je balans. Zet je voeten maar niet te dicht weer bij elkaar. Dan hou je ook wat beter je balans onder controle. Strek. Strek. Mag iets meer je schouders indraaien. Dus als je je arm strekt, breng je schouder naar voren. Oké, en blijf maar weer even staan. Zet je voeten een klein stukje uit elkaar. En til je schouders op. En laag. En omhoog. En laat zakken. Weet je nog die inademing? En uit. En hoog. Ja, probeer maar eens met je schouders je oorlellen aan te raken. Ja, dan moet je wel een beetje wat langere oorlellen hebben natuurlijk. En terug. En hoog. En laag. Op. Die doen we ook nog even sneller. Op. Op. Schouders. Vind je het fijn om even een beetje mee te bouncen? Dan mag dat, hè? Schouders op. Op. Oh, wat voelt dat goed, hè? Die schouders los. En pak even je rust. Je zou eventueel wat kunnen drinken. We gaan nog even door hier. Ik ga weer even zitten. Ik zit weer een beetje op het puntje van mijn stoel. Mooi rechtop, schouders laag. Voeten goed op de grond. En dan gaan we onze hakken en onze tenen optillen. Heel rustig, hakken, tenen. Laat je vooral niet haasten door de muziek die je hoort. Waar je hopelijk toch wel een beetje van geniet. En terug. Optillen en laag. Dus je tilt je hakken van de vloer. En je tenen op. Mooi. Gaat goed. Dan doen we nog 4 keer. En de laatste. En laat je voeten maar even staan. Je tilt je handen op. Open je handen. Vingers lang en knijp vuisten. En open. En dicht. En open. Wat je zou kunnen doen is dat je je handen naar je toe trekt. En als je open doet, strek je ze uit. Dus in. En strek. In. Strek. En nu gaan we even de knipperlichtjes doen, wat ik altijd zeg. En in. Uit. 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 Heel mooi. Misschien kunnen ze wat hoger, hier knipperlichtjes. Netjes. En laat ze weer rustig omlaag gaan, je armen. Voor degene die het staande meedoet,
kun je op je tenen, zet je voeten niet te ver uit elkaar, op je tenen en terug. En op je tenen duwen en laag. En je hebt net gezien dat ik ook mijn tenen optilde. Dat kan wel, maar dat is wel een beetje moeilijker. Maar probeer het gerust en pak het steuntje erbij, hè. Optillen en terug. En anders doe je alleen het optillen en laag. Goed voor je kuiten. Duw omhoog, dus je mag van je tenen naar je hakken. En dan raad ik je wel aan om het steuntje erbij te houden. Heel goed. Nog 4, 3, 2 en de laatste. Ga maar wat verder met je voeten uit elkaar staan. Handen, vuisten in en strek naar voren. In, strek, in, strek, in. Uit en in. We gaan even omhoog met die armen. In 4 tellen. 2, 3 en nog hoger. 4 en omlaag. 1, 2, 3, 4. Mag een beetje sneller, hè? 1, 2, 3, 4 en weer laag. 1, 2, 3, 4. Laatste keer. En omlaag. En kijk gerust mee met je handen, hè? Heel goed. En schud maar even je armen los, je handen. Heel goed gedaan. We gaan nog even op de stoel verder. En dit is altijd wel leuk, denk ik, als we met een soort van stoeldans afsluiten. Maar die mag je ook gerust staande meedoen. Bekend muziekje. Het is de Clap Clap Song. En alsof je daar niet vrolijk van wordt, luister maar eens naar. Handen op je benen. Ja, en je klapt 3 keer, hè? 1, 2, 3. Dan zeg ik, pak je rechtervoet, stamp 3 keer. En je linkervoet. Maar even goed, ook oké als je het gewoon doet staande, hè? Klap in je handen. 1, 2, 3. Rechtervoet. Ja. Maak die muizen in de vloer maar eens even wakker. En we gaan stappen. Actief. En als je dus staat, ook mooi eraan denken. Schouders naar achter, borst vooruit. Of je loopt even, dat zou kunnen, een rondje om de tafel. Ja, beweeg maar mee. Netjes. Klein stukje van de vloer is ook al goed. Oké, nu pak je even die rust. En klap in je handen. Stap met je rechtervoet. Ja, heel mooi. Misschien kun je wat meer kracht zetten, hè? Op je benen zou ik wel een beetje opletten, want dat doe je jezelf pijn. Stap je rechtervoet. Dan wil ik toch zo meteen even laten zien voor degenen die de staande versie doen. Je stapt op de plaats of je gaat om je stoel heen of om de tafel. Ik weet natuurlijk niet wat voor tafel jullie hebben. Ik loop gewoon nog een rondje. Of je blijft op de plaats. En kun je je knieën wat hoger. Je stapt, dan mag dat, hè. Lijkt wel een beetje marcheren wat we aan het doen zijn. Oké, of op de stoel of je blijft staan, hè. Klap in je handen. Oké, daar komt die rechtervoet was het, hè. Toch maar even die balansoefening. Handen op je benen. Klap in je handen. Rechtervoet. En je linkervoet. Knieën kunnen ook wat hoger omhoog. Die zou je nog als laatste een paar keer kunnen doen. Hand naar je knie of elleboog naar je knie. Ik vond het fantastisch. Ik hoop jullie ook. En ik zie jullie graag de volgende keer weer terug.